de rest van natuurlijk. Kijk, dit zijn gewoon knalletjes, tarretjes, kipscheetjes, nog mini kipscheetje, 1 knetterlint, gillende keukenmeid, traktoutje. Dat was het eigenlijk wel. Dus eigenlijk is dit mijn hele vuurwerkcollectie. Als jullie het veel vinden en als jullie het leuk vinden en als jullie willen dat ik ga livestreamen op Oud en Nieuw, gewoon 80 abonnees. Oké? Doei. Ik zie jullie bij de volgende video.